Leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe video van mij. Dit keer ga ik het hebben over de MSI Z170A Gaming Pro Carbon Moederbord. MSI maakt nu al een paar jaar gaming moederborden, die speciale features hebben voor gamers. MSI wil zich vooral richten op snelheid, audio en stabiliteit. Dat zie je ook terugkomen in de features. Zoals je op dit plaatje kunt zien, deelt MSI de gaming moederborden op in drie segmenten. Arsenal, Performance en Enthusiast Gaming moederborden. Dit MSI Z170A Gaming Pro Carbon moederbord valt in performance gaming segment. Ideaal dus voor de MMO-spelers met performance videokaart. Dit moederbord ondersteunt ook meerdere videokaarten. Je ziet meteen dat dit moederbord een unieke uitstraling heeft. Deze carbon versie is een opvolger van de normale MSI Z170A Gaming Pro. En dat kan je direct zien door de zwarte kleurstelling en de carbon highlight op de heatsinks. Niet alleen is het moederbord heel erg mooi, maar je kunt hem ook nog veranderen naar jouw stijl. Je kan de kleuren veranderen. Dit kan met de Mystic Light app die je kan downloaden op je PC, je tablet of je telefoon. Daar kan je dus helemaal je moederbord aanpassen naar jouw smaak. MSI heeft GamingLAN op dit moederbord zitten. Dit betekent dat al jouw online gameverkeer automatisch voorrang heeft op je andere internetverbruik, zoals YouTube of Skype. Dit betekent dus dat je geen lag meer hebt, omdat normaal gesproken al het andere software jouw internet gebruikt. Dit valt natuurlijk wel helemaal zelf in te stellen. Ook heeft MSI ervoor gezorgd dat een Audio Boost 3 op zit, in samenwerking met Nahimic. Dit zorgt ervoor dat je optimaal geluid hebt wanneer jij een game speelt. Stabiliteit is natuurlijk heel erg belangrijk. Daarom zitten op dit moederbord ook metalen sloten, zodat wanneer jij naar een LAN-event gaat, dat niet je hele moederbord uit elkaar valt. Dit is natuurlijk heel erg belangrijk en MSI zorgt er zeker voor. Ik heb nog lang niet alles verteld over deze Z170A Gaming Pro Carbon moederbord. Daarom stel ik voor, klik even op de link hier beneden. Dan kan je zelf alles even goed bekijken en ontdekken wat dit moederbord jou te bieden heeft. Dit was weer de video voor vandaag. Ik hoop dat je hem een beetje leuk vond en dan zie ik je de volgende keer weer. Doei doei!